Zo, ja. Wat een manier, hè? Dat gaat prima zo. Ja, dit is wel een manier, hè? Ja. Wat een manier, hè? Super. Ja. Een mooie filmmateriaal. Iedereen in Amerika is blij. Bedoel je? Ja, is goed. En onderaan is bij jou, hè?
Jij, Charlie. Goed. Goed. Ah. Kijk, laten we hem los, ja? Ja. Kom maar. Nou. Jij, Charlie. Ben jij mee? Frida en Geertje. En Rijn en Fouke. Netjes hoor.
Ja. Uniek. Rijn. En Tije. Ja. Oké. En maar we nou gaan rijden. Oh. Nou vooruit.